Nou Yasin, je bent ook een echte kok, hè? Just in time, hè? Nou, welkom. Ja, we gaan op pad in mijn eentje, met z'n tweetjes. We gaan de volgende gastheer opzoeken, want dat is een bed and breakfast. En dat is bed and breakfast Ta 10. In Grauw. Gaan we dat doen? Ik heb er zin in, spannend. Zullen we gelijk op pad gaan? Absoluut, laten we gaan. Oké, prima. Nou Christine, Yasin heeft voor de rust gekozen en daarom zijn we natuurlijk hier. Stel je even voor alsjeblieft, wie je bent en waar we hier zijn. Goedemiddag Yasin en welkom in onze B&B Sheta 10. En ik ben Christine. Dus heel fijn dat jullie tot hier in Grauw zijn gekomen. We zitten net voor het centrum van Grauw. Dus eigenlijk heel rustig, heel landelijk, tussen de velden, tussen de ganzen, tussen de bomen. Heerlijk om te vertoeven. Nou, ik vind het echt super hier. Een mooie uitzicht. Echt prachtig. Nou, ik heb een vraag over de bed and breakfast. Wanneer zijn jullie daaraan begonnen en hoe zijn jullie daartoe gekomen? Nou Jan, het is 2,5 jaar geleden dat wij hier zijn komen wonen. Dan zijn wij beginnen te verbouwen. En bij de verbouwing hebben wij gezien dat wij een deel van het huis over hebben. Dat wij eigenlijk zelf helemaal niet gebruiken. Dus ik zei tegen mijn man, weet je, willen we een keer proberen bed and breakfast ervan te maken. En als we zo 1 of 2 keer op de maand iemand bij ons hebben, dan is dat weer heel leuk. Een nieuw verhaal, nieuwe mensen, interactie met gasten, dat vind ik super fijn. En dat ging. En doordat het ging, hebben wij hier onze tweede studio bijgebouwd. Maar het bleef al niet meer bij 1 of 2 keer per maand. Het werd al gauw echt een heel succesvolle bed and breakfast. Met toch wel een 4, 5, 6 overnachtingen per week in het seizoen. Nu heb je ook de cursus gevolgd, gastheerschap van Grenspark Groot-Zaaftingen. Hoe heb je dat ervaren? Fantastisch, dat vond ik echt fantastisch. Ik kan nu ook mijn gasten wat bijbrengen over de omgeving. Ik vertel hen over het verdronken land of over het Schor. Of ik vertel hen leuke dingen over Hulst of hier gewoon over Grauw. Dus ik vind het heel fijn dat ik gasten toch wat meer kan geven dan enkel de bed and breakfast en ontbijt. En dat meer geef dan op gebied van wat toeristische info. Zo kunnen de gasten hier bijvoorbeeld ook helemaal gratis de fietsen gebruiken. Omdat het hier toch ook een heel groot fietsgebied is met heel veel fietsknooppunten. Dus allemaal heel erg interessant. Nou, ik ben heel benieuwd en ik denk de kijkers ook. Welk streekgerecht zou jij willen aanbevelen voor bed and breakfast? Wat wij regelmatig zelf gebruiken voor onze bed and breakfast is het streekgerechtje met zeekraal. En dat komt uit de Marjahoeve, hier in het Emmadorp. En zeekraal vind ik een heel fijn groente om hier te gebruiken in onze omeletjes. Dus wij maken 's morgens voor de gasten regelmatig omeletten met tomaatjes, ajuitjes erin. En dan ook nog zeekraal toegevoegd. En dan kan ik natuurlijk weer dat verhaal vertellen van het brakwater en dat daar de zeekraal groeit. Dus dat is dan ook weer een heel leuk verhaal om aan de mensen mee te geven. Nou Yasin, ik heb jou nou voorgesteld ons omeletje met zeekraal. Wat zou jij nu eigenlijk met die zeekraal willen maken? Hartstikke lekker. Het omeletje zeekraal. Ik zou er ook graag willen proeven eens een keer van u. Nou, wat ik vooral met zeekraal gebruik ook natuurlijk streekproducten in de keuken. En seizoensgebonden ook vooral. En ja, ik gebruik dan vooral een combinatie van zilte aardappeltjes met zilte groenten. En dan een stukje vis erbij. En wat ik zo mooi vind aan zeekraal, je moet dat gewoon lekker rauw kunnen eten. Waarom? Omdat de smaak, die behoud je ook. En bij een hittepercentage verlies je de smaak. Ja. Dus het is juist mooi dat als je zeekraal gebruikt, dat je dat ook echt wel mag proeven. Gewoon lekker rauw. Nou, super. Ja, zeker super. En ik denk dat nou toch even de tijd gekomen is om een kleine rondleiding te krijgen.
Ik denk dat de kijkers daar ook van zullen genieten. Gaan we eraan beginnen? Dat mag. Ik kan jullie een rondleiding geven hier in onze nieuwe bed and breakfast. Of ik kan jullie ons zaaltje laten zien, waar mijn man ook in familieverband ook nog wat boksles geeft. Dus het is wat jullie zelf graag wensen. Nou Yassine, wat vind jij ervan? Ik kijk er zeker naar uit. Ik denk dat we het maar beide doen. Denk je niet? Zeker. Gaan we eraan beginnen? Kijk hier. Zo. Heel vaak doen gasten wel eens mee met ons met de les. Ja. Ze vinden het fijn om 's morgens even mee te doen. Dus dat kan. Niets moet hier, alles kan. Ja. Dus het is echt een workout waarbij, dit is een boksbal begrijp ik. En wat zien we allemaal nog meer? Nou, de bokshandschoenen uiteraard en dan materiaal om te fitnessen en beschermmateriaal voor als men gaat boksen. Mijn man is er specialist in, ik ga het niet voordoen. Nee. Ja, misschien Jean-Pierre, nee, die moet filmen natuurlijk. En ik moet de stok vasthouden. En hoe lang kunnen ze hier eigenlijk trainen? Hoe lang ze hier kunnen trainen? We doen, nu met corona doen we 1 keer per week, omdat we netjes uit elkaar moeten staan. Maar anders is het 2 keer per week. Dus op woensdagavond hebben we les en op zaterdag voormiddag hebben we les. En hoe kunnen ze jullie bereiken? Gewoon via de B&B Sheta 10. Of, nou ja, we zitten hier niet zo ver, jullie vinden ons wel terug, denk ik. Ja. Dus op het telefoonnummer of op de website. Of, ja. Het is niet zo heel ver van Hulst, het is overal dichtbij, dus jullie kunnen ons altijd wel bereiken. Helemaal goed. Ik denk dat de kijkers jullie gaan vinden. En dan stel ik voor dat we een rondleiding buiten krijgen. Fantastisch. Nou, Yassine die kwam voor de rust en ik zie hem voor de hangmat. Nou, hij hoeft niet te solliciteren, denk ik. Onze gasten kunnen ook gebruik maken van deze tuin als ze dat wensen. En hier hebben wij inderdaad heel erg leuk de hangmat. Nou, geef even aanwijzingen aan Yassine, want... Oké, nou. Nou Yassine, klim er maar in. Oh, spannend hoor. Ga maar lekker liggen. En heel belangrijk, voilà. Ups, okay. En dan ga je wiegen. Oh, dit is leuk zeg. Goh. Ik heb inderdaad mijn rust opgezocht. Ja. Heerlijk. Ja. Nou, dat is wel ontspannend, hè? Je gaat er niet snurken, hè? Nou, ik doe mijn oogjes toe. Ja, doe mijn oogjes toe. je snabeltjes? Ja, mijn snabeltjes. Ja. Wel, hè? Ja, ik zie toch nog iets moois daar, hoor. Dat is zeker voor de kinderen heel leuk. Ja. Zullen we daar ook even gaan kijken? De trampoline? Ja? Yassine mag er ook. Tuurlijk. Moet je wel zijn schoenen uit doen, hè? Moet hij zijn schoenen uit. Maar kan hij eruit? Ik hoop het. Zo lenig ben ik wel. Kijk maar. Oh, hoppakee. Nou, Christine, kun je even de aanwijzingen geven voor de trampoline aan Yassine? Wel Yassine, als je echt helemaal een keer wil goed laten gaan, dan kunnen jullie ook even springen op de trampoline. Door het gat kruipen, een beetje toedoen dat je er niet terug kan uitvallen en dan doe je maar lekker waar je zin in hebt. Maar wel zijn schoenen uit, zeker, hè? Schoenen uit. Oké, Yassine? Ik ga hem best doen. Ja. Nou, daar gaat hij dan. Blij dat je schoenen even uit zijn, hè? Ja, lekker luchtig, hè? Geniet van de omgeving. Oh, oh, oh. Zo. Goed zo. Kijk. En dan gaan we springen. Ja, nou, daar gaat hij hoor. 1, 2. Oh. Nou, kijk aan. Nou, top. Jumping. Zo, Nou, dit is wel lekker zeg. Kun je eventjes de omgeving uitleggen, wat er allemaal staat? Nou, ik zie een prachtig maisveld. Heel veel mais, ja? Een tractor en echt het platteland. Ja? In de winter zit het hier vol met ganzen. We hebben er zelfs al veel gezien nu in augustus, dus de ganzentrek is eigenlijk al zeer vroeg begonnen dit jaar. Normaal is het wat later, denk ik, hè Jan? Ja, normaal is het september, oktober. Ja, we hebben al heel veel ganzen. Maar zou het geen ganzen zijn die hier overwinteren? Nou, dat zou kunnen natuurlijk, maar normaal zitten ze hier dan nog niet. En nu hebben we er al, vandaag nu net niet uiteraard, maar we hebben er al heel veel hier gezien op dit moment. Ja. Mooi hè? Mooie natuur hier. Nou Yassine, heb je nog een vraag of een opmerking hier over dit bed and breakfast gebeuren? Ik denk het wel, ik ga het zeker hier eens komen bezoeken en vooral om te overnachten ook. Oké, daar hou ik je aan hè? Je bent steeds welkom, ook zonder overnachting, Yassine. Oké, nou daar hou we je aan. Oké. Heel top. Nou, we staan hier bij de voordeur van de andere B&B. Vertel.
Nou, dit is onze andere B&B, onze huis-B&B. Hier hebben we voor de gasten 3 kamers ter beschikking voor 1 gezin. Dus niet dat er moet gedeeld worden. We hebben een prachtige badkamer met inloopdouche. De gasten hebben hun eigen kamertje en ook hun eigen ontspanningsruimte met een tv'tje. Maar zeer belangrijk vind ik, hier kunnen ze 's morgens het ontbijt nemen en daar hebben ze ook hun eigen privétuin. Dus ze hebben ook een heel apart deel van het huis waar ze door niemand anders gestoord worden. En dan staat er 1 woord en dat wil ik benadrukken, geniet. Geniet vind ik het belangrijkste woord van alles. Geniet, ontspan, relax, niks moet, alles kan. En eigenlijk, Jan, dat wist je nog niet, is de leuze van onze B&B. Niets is hier perfect, maar alles is hier uniek. Ah, kijk, dat is een mooie afsluiting. Dankjewel.